heren. Het is feest in Volendam. En Carola, wie is onze gast? Lee Towers. Klompen maken de man, Lee. De liefde van de man gaat door de molen. Ja, Leen, Volendam ligt ook in Holland. Wist je niet, hè? Een tevreden roker is geen onruststoker. Je staat er best op. Stil eruit zitten. Lee, het is inmiddels bekend dat we de artiesten meteen aan het werk zetten. Zou jij een van je grootste hits willen zingen? Voor... Graag voor je. Ja? Wat ga je zingen? I Can See Clearly Now. Dames en heren, uw applaus voor Lee Towers. Wat een speechje vanavond, dames en heren. Hebben we willen zien? Well, I can see clearly now. Well, I can see clearly now, the rain is gone. And I can see all obstacles in my way. Draw out the dark clouds with every blood. It's gonna be a bright, sunshiny day. Now, well, the pain is gone, and all of the bad feelings have disappeared. Here is a rainbow I'm praying for. It's gonna be a bright, so bright, sunshiny day. Look for the light, there is nothing but blue sky. Look straight ahead, and nothing but blue sky. Whoa. Now you play the guitar. Sunshiny day, yeah, the bright, sunshiny day. It's gonna be a bright, really bright, sunshiny day. Wat wil je drinken? Als je één glaasje erbij zet, dan neem ik een watertje. Wat maak je een glaasje?
Alsjeblieft. We hadden meteen met de deur in huis. Hoe ben je begonnen? Ik was een jaar of 15. Nou, ik was al eigenlijk veel jonger eigenlijk, dat ik wel aspiraties had, maar ik was 15 toen had ik mijn eerste bandje al. The Jumping Dynamites. Kan je nog liedjes uit die tijd? Zou je die nog kunnen neuren? Een van de allermooiste liedjes waar ik heel veel wat mee had, dat was een song van Elvis. En dat vond ik zo knap, omdat dat werd hem niet zo'n dank afgenomen. Maar dat was in de ghetto. Ja. Ja, daar, een gek liedje, daarin zong die toch de ellende van het ghetto. En dat werd hem als blanke niet zo in dank afgenomen. Weet je nog hoe het ging? When the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto. In the ghetto. And his mama cries. Kijk, meteen inkomen. Het is niet zo'n vrolijk liedje. Nee, maar wel mooi. Heel mooi. Heel gevoelig. Een topzanger, hoor. From the heart, ja. Wie heeft je ontdekt eigenlijk? Willem Duis is degene die me, zeg maar, voor het grote publiek gepresenteerd heeft. Ik werd laatst geconfronteerd met een nieuwe stem, met een zanger van een Engels repertoire, waarvan ik dacht, wat is dat verschrikkelijk goed, en dat bleek een Nederlander te zijn. Niemand had nog ooit van hem gehoord. En mijn verbijstering werd nog groter toen ik vernam dat hij werkzaam is in de Rotterdamse haven, en zulks op 60 meter hoogte. Zit hij daar aan het eindje van zo'n verschrikkelijke hoge kraan, zonder enige hoogtevrees? Die heeft hij bij het zingen trouwens ook niet. Alleen wat mij opvalt, is ook altijd dat je een brildrager bent, dan zie ik. Ja, dat was nog mijn vorige bril. Dat was zo'n grote, zo'n joekel, weet je wel. Je kent dat. Voor slecht weer. Die noemen ze nog steeds een Litouwensbril. Ja. Maar die bril die hoort bij me. Als ik morgens wakker word, is het eerste wat ik doe, mijn bril opzetten. Toch, alleen heb ik een fragment van een opticien, vroeger opticien van jou nog, van Flip. En daar gaan we even naar kijken. Er is iets. Jij mis iets, ja. Ja, dat klopt, ja. Nee, jij mis iets. Er is iets met jou, hè? Een kappertje geweest? Ik heb een bril niet op, André. Hij heeft zijn bril niet op, natuurlijk! Ik denk, wat zie je? Kijk, dan heeft zijn bril niet op, zie je? Oh ja. Ja, natuurlijk. Wat leuk. Heb je geen bril op? Nee, ik heb van die lenzen in, van die harde dingen, weet je. Van die, natuurlijk, die brilletjes zonder montuurtje, die ken u wel, hè? Van die lensjes. Ach, natuurlijk. Ja. Ja, dat is even wennen, zeg. Ja, dat is even wennen. Het is een beetje kaal gezicht. Nou, kan je zoiets zeggen. Als je wenkbrauwen laat groeien, dan ben je wel heel Nee, hartstikke goed. Nou, we gaan naar verder. Maar je hebt geen last met zingen verder, hè? Met zingen maakt niks uit, hè? Ik hoop voor niet, maar... Gewoon onderuit, hè? Oké. Dames en heren, Lee Towers. Hey! Wat is? Even stop. Er is iets. Wat is er? Nou, er staan mensen eruit volgens mij. Ik zie niks. Hij lenst er. Ja, dat is goed. Nou, hij moet hier ergens zijn. We zijn hier weg geweest. Trap ik je op. Ja, daar ben ik gewoon klaar mee. Zo, die leg aan diggelen. Ja. Ja. Dat was leuk. Hij niet van de keer. Ja, dat was leuk. Geef je handen even een duim, sowieso leuk. Wat zou je nu voor ons weer even willen zingen? Oh, ik wil graag nog een country song doen. Ja? Dan neem ik... Die kunnen ze allemaal meezingen dan, weet je wel. Dat is leuk. Ja. Dat gaan we met z'n allen dus even doen. Country Roads, take me home. Oké, wij gaan dat doen. Mama, take me home.
Tyrol. Yes, all my memories gather around her. Minus lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky. Misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country road, come on, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home, country road. Je hebt een aantal, al heel veel natuurlijk, in Ahoy opgetreden. Hoe belangrijk is dat voor je geweest? Ahoy is voor mij heel erg belangrijk. Ja, er is maar één Mr. Ahoy, hè? Toch? Ja, ik, ja, nee, maar dat is gewoon zo. Ja. Al die anderen kunnen daar wel steeds in gaan zitten en zo, maar... Ja, maar wel. Maar ik ben natuurlijk ook hartstikke blij dat dat gebeurd is. Want toen ik het ging doen in 84, toen was ik toch een soort rijp voor de sloper, voor het gekhuis, weet je wel. Want iedereen dacht, dat kan niet in Nederland, ja, totdat je bewijst dat het wel kan. Nou, wat staat je nou bij van de eerste keer dat je daar speelde? Weet, kan je er nog iets van herinneren? Ja, ja, daar kan ik me tot op de seconde bijna nog alles van herinneren. Die aankondiging van Mies, alsof ik Frank Sinatra was die Madison Square Gardens binnentrad. En toen gingen al die mensen gingen staan. Nou, de rillingen liepen over mijn lijf. En ik had het liefst had ik eigenlijk even voordat ik begon in een hoekie even willen gaan zitten janken, ja, eigenlijk. Gewoon niet omdat ik zo verdrietig was, maar zo emotioneel vond ik dat. Ja, ja, dat staat er nog zo in mijn geheugen gegrift. Dat, ja, je schreef toch een soort geschiedenis, weet je. Ja. Dat. Dames en heren, vanavond live in Rotterdam. De stad waar hij van houdt. De man die sinds 1975 met een enorme vaart naar de top van de vaderlandse showbusiness steeg. En daar staat, daar blijft en niet meer weg te denken is ook. Vanavond die man in Ahoy in Rotterdam. En terecht. Hij houdt van het Nederlandse publiek. En dat Nederlandse publiek, dat weet dat. Voor die man komt het. Voor die man met die bril en dat steltje. Voor die man met die stem en die uitstraling. Hier is hij vanavond in het gala te hier. Dames en heren, Lee Tower.
Mijn vader heeft verrucht. Vertel. Dat het aanstaande Ahoy optreden van jou het laatste wordt. Is dat waar? Ik ga er nog 5 doen. En dan, ik zit van dit jaar 25 jaar in het vak. En dan heb ik 10 jaar in Ahoy gestaan. En dan heb ik zoveel kapstokjes dat ik denk, nou, dit is een mooi moment. Niet om te stoppen, maar om met Ahoy te stoppen. En het is fantastisch om te doen, maar ik bedoel, dan wil ik van die druk af. Dan wil ik gewoon, dan denk ik, nou, het is mooi geweest. En nu gaat de jeugd verder met Ahoy. En laat die het record maar breken. Nummer 2 is Diana Ross met 25. Nou, hoeveel zitten wij er al? Ik denk van een stuk of 14. We komen eraan. Is dat genoeg? Ik hoop dat je hem inhaalt. Nou, dat hoeft niet. Maar dat ik het allemaal mee mag maken. Maar het is gewoon natuurlijk fantastisch om dat te mogen meemaken als artiest. Ja. Leen, we zijn aan het einde van het programma gekomen. Jammer. We kunnen uren doorkletsen. Ja. Dat is natuurlijk een vak waar je... Programma's zijn altijd te kort, ja. Dat zie je. Maar het is, we krijgen hierna love letters. Ja. Wij moeten helaas afscheid nemen. Wij vonden het heel hartstikke leuk dat je bij ons in het programma kwam. Ik vond het heerlijk. Voordat we de boel afsluiten met BZN, gaan we nog even kijken naar de palingshout. Volendammers houden van verkleedpartijtjes. Kijk maar naar onze prachtige traditionele klederdracht. Ook Jan Keizer gaat wel eens verkleed, alleen dan iets minder traditioneel. Wat dacht u hiervan? Hier is de Pavarotti. En ik incognito. Jan lag helaas met griep in bed. Helaas voor hem, want hier sta ik met niemand minder dan Nana Moscouri op het podium. En wat dacht u van een gastoptreden van de Star Sisters? Met Jan in hotpants. Mooi, weet je, Jan? Hij is hier wat stram, maar wij hebben er wel een hoop lol van. Foto's maken hoeft bijna niet. Na zo'n concert worden we thuis soms bedolven onder de foto's die onze fans opsturen. Soms zijn het foto's waar ik me niet van mijn charmantste kant laat zien. Maar soms ook wel. Als grote klapper en als hoofdartiest van vanavond kondig ik u aan Michael Jackson op krukken. Soms stroomt het bloed waar het niet gaan kan en pikt Jan zijn oude passie weer op. Het feestje is bijna weer afgelopen. We gaan het afsluiten met BZN, maar volgende week zijn we er weer. En wie is onze gast, dank Carola? Rob de Nijs. Rob de Nijs. Ja, te gek. Maar we gaan nu afsluiten met een liedje Walk Out. With a girl of 25, but she said the problem is I got married yesterday. When I see her swaying hips, I wanna kiss her ruby lips. No, not a bit of it, 'cause this heart of mine ain't free. No, not a bit of it, though I don't like my mother of me. Let's walk out together. Stolen kisses, they are sweet, but I dream of kissing you so indiscreet. Walk
you marry me? Then she took my smile away. Then she said, a problem, miss, I got married yesterday. I can stand it pain in sight. She will never be my bride. No, not a bit of it, cause this heart of mine ain't free. No, not a bit of it, though I don't like my love of me. Woo! Walk out with me, babe, let's walk out together. Stolen kisses, they are sweet, but I dream of kissing you so indiscreet. A land of make-believe, then I'll be at the babe, you'll be my Eve. Hear the crazy rhythm of my heartbeat. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Boom. Dreaming your surrender will be complete. Boom, boom, boom. Stay on sweet, and I dream of kissing you so in.